Petrus, niet voor engeltjes. Frankie Dury, 90 minuten tanden bijten. En dan ja, nooit zo'n bittere gelijkspel meegemaakt, zeker? Ja, echt waar. We zijn naar hier gekomen om te winnen. We zijn gisteren afzonder vertrokken. Gisteravond er niet veel meer over gepraat. Verzorging, rust, maximale concentratie. En vanmorgen hebben we er ook niet veel over gepraat. We hebben vanmiddag, ik denk, 12 minuten gepraat over die match. Iedereen wist tot in de details wat dat we moesten doen vandaag. We kwamen naar hier om te winnen. We waren ook fier om naar hier te komen winnen en in die competitie te zitten. De eerste helft was ja, een beetje stressie van de twee kanten, vond ik. Normaal op het einde van het seizoen. Je kan niet meer je beste voetbal brengen. De belangen, et cetera. Maar de tweede helft hebben we met inbreng van Berrier toch wat meer ons voetbal gevonden. Tussen de linies gaan voetballen. Ik vond ook op dat moment de betere ploeg. Komen voor 0-1. En dan is het alleen spijtig dat we daar, ik denk, 4 of 5 minuten later een gelijkmaker krijgen. Ik heb het doelpunt nog niet juist gezien, maar van goed, oké. Okay. Het is goal, heeft ons 10 minuutjes zo even ja, down gebracht. Maar ik vind dat we in het zesde kwartier voluit nog geweest zijn voor de overwinning. Ook door het feit dat zij nog op 10 man vallen. We hebben alles gedaan wat we moeten doen. En als dat fluitsignaal van de scheidsrechter die goed gefloten heeft, ben je ontgoocheld. Je bent een beetje kwaad. Je kan dat niet definiëren op wie of wat. Dat is een vorm van ontgoocheld zijn. Waarom kunnen wij geen kampioen zijn? Noem maar op. Maar dit betekent dat we er ook voor geweest zijn. Later maakt dat plaats voor wat meer realiteitsvin. En dan ga je tegenstander gaan feliciteren. En dan ga je vooral je spelersgroep gaan knuffelen. Dit was de beste groep waar ik ooit mee gewerkt heb. Nooit energie verloren in discipline. Echt waar een geweldige focus. Oudere spelers, jongere spelers, talentvolle routiniers, et cetera, et cetera. Dank ook aan dit team. En ik heb ze nog toegesproken in de kleedkamer. Ik heb gezegd dat ik hen bedank. Fantastisch, fantastisch seizoen gespeeld. En je bent niet altijd tevreden als je tweede bent. Ik weet dat wel. Ze hebben mij juist gevraagd hoe moet je dat uitdrukken in koerstermen. Ik zeg ja, dat is een millimeter spurt dat je verliest en dat je over de meet rijdt en dat je hard op je stuur slaat. En misschien ook een handbreek bij manier van spreken. Maar het is jammer. Maar ik denk dat we de koude wintermaanden veel warmte gegeven hebben in de huiskamers. Dit Zoutenwaarheim heeft denk ik toch een stukje geschiedenis geschreven. Even afsluitend voor de bus vertrekt. Staat hier nu in de eerste plaats een fiere coach bij mij? Of toch ontgoocheld nog momenteel? De twee. Ik ga eerlijk zijn, ik kan er nog goed mee weg. Maar ik ben een beetje ontgoocheld. Ik weet ook hoe dat het voelt om kampioenenmatchen te spelen. Je bent ontgoocheld. Ik ga dat ook niet wegsteken. Iedereen mag wel zien hoe ik ben als ik ontgoocheld ben. Maar ik ben naar mijn spelersgroep toe ongelooflijk tevreden. Mijn medewerkers, mijn staf, iedereen, ook jullie. Echt waar, chapeau, dank u wel. En ik zou zeggen, hopelijk is dat een voorbeeld om het in de toekomst nog een paar keer op die manier te doen. En nu een beetje genieten naar Waregem. Ja. Ik ga proberen straks, als ik toekom, niet veel meer aan die nederlaag te denken. En proberen alleen nog aan het positieve te denken. Dank u, Frankie Dury en proficiat.